Welkom bij Jumpmatic, Runnerline TV vanuit de Fuego. Immers zei ik vanavond Jumpmatic hier. En ik heb 2 mensen bij me staan. Hoe is jouw naam? Guy Clarix. En jouw naam? Yuri. En jij weet vast wel welke DJ's hier allemaal komen vanavond. Takabi, Mark with a K, de Jokers, DJ Papi en ik veel meer. En natuurlijk bekend van Nederlandse hardstyle parties, MC Abster. Wat heeft? MC Abster is er ook bij. MC Abster is een heel goede MC, hij praat heel veel. Nou, we gaan het zien binnen, we gaan helemaal los vanavond. Ja, tuurlijk, hè, wat oké. Het duurt tot, hoe lang eigenlijk? Tot hoe laat? Dat weet ik niet, tot sluiten. Tot sluit. We vallen gewoon dadelijk allemaal kapot. We gaan de zaal in, dus het is ontzettend druk, we zien jullie zo. Talking about Dutches. Mensen, we zijn hier op Jumpmatic in de Fuego. Hoe vinden jullie het feestje? Ik vind het echt gaaf, man. Echt. Dit is gewoon de bomste feestje ooit, man. Fuego, laat je horen. Het gaat helemaal los, hè? Als je dat maar weet, jongen. Dit is echt gaaf, man. Ik hou van het. Kijk die mensen losgaan. Dat moeten ze vaker doen. Ja, dat moeten ze zeker vaker doen, man. Om de week heen, man. Jazeker. Ja, man. Nou, we gaan even wat vrouwen zoeken. We komen straks terug. Ja, zeker, man. Uw best. We hebben weer de enige echte MC Abster. Hallo. Hoe gaat ie? Ja, dat zie je toch. Gekhuis. Ja, leuk feestje. Ja, weet je, het is zoveel jaar geleden. Nou weer een reunieparty. Dit moesten we vaker doen. Kijk, het is iets kleiner dan je misschien gewend bent, maar het gaat wel los. Ja, ik ben hier ooit begonnen, hè. Ja? Ik ben hier begonnen. Oh, dat is helemaal mooi. Wij zijn MSK Production. Oh, hoi, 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 buur, hoi, buur, hoi, hoi, hoi. Maar hoe dan ook, party people, check it out. MC Abster, Jumpmatic, reunion party. We are coming back. See you all fucking very soon. Alright. Ik denk dat ik lekker het Nederlands ga doen hier. Dit is een reuniefeestje van echt jaren geleden dat Jumpmatic echt een bom was hier in Maasdijk. En die boys die het podium hebben gemaakt, kom eens even naar voren. Die jongens zijn echt jaren ouder. Kom even naar voren, Tristan en Nieuwstar. Kom even naar voren. Dit zijn de jongens van Jumpmatic. En dan al die jaren, dan brengen we dit feestje. Gewoon een applaus voor Tristan en Nieuwstar. I want you all to make some noise for MC Barrow and the Jokers! Right here, right now, this is my beautiful fucking place! How's that? Not to the order!
Jumpmatic backstage in de Fuego in Maaseik. En we hebben hier de enige echte one and only MC Epster naast me zitten. En hoe vind jij het feestje hier? Ja, vet. Vet hè? Ik denk dat mensen straks de beelden terugzien en hebben ze iets van, Ik moet zeggen, op YouTube, ik had de preview gezien, de intro. En ik had niet verwacht dat er ook van die vette hardstyle muziek tussen was. Ik dacht echt, echt Jump. Maar het is, Jumpmatic was eigenlijk ook echt Jump. Maar dat is echt 5 jaar geleden. ja, daarom. En nu is het toch een beetje aangepast aan de tijd van nu. Van alles wat. Heel veel bootlegs. Maar het gaat echt helemaal los. Ik hoor nou weer een hitje voorbij komen, dit wordt gekhuis. Wie is nou jouw favoriet vanavond? Tristan Nieuwstar. Ja, dat is goed, dat is goed. En tot hoe laat duurt het vanavond? Heb je een tijd meegekregen dan? Ik niet, we gaan gewoon door eigenlijk. Ik kan niet naar huis. Ik ook niet. Ik ben morgen vrij. Morgen vrij? Zo. Dat, dus je kan uitslapen een keer. Nou, we zijn nog steeds backstage met Epster en ik zie hier 2 kaarten liggen. Toevallig ben ik bij die wedstrijd geweest. Fortuna Sittard Go Ahead Eagles. Kom je daar nog aan? Ik ben een vriendje van maatje van Roman van Zanen. En van Dennis. Dennis Schreurs, Willem 2 hè? Ja. Dus dat was de eerste keer voor jou bij Fortuna. Nee, ik ga dit echt eerlijk vertellen. Ik heb ooit een stijlenverbod gekregen bij Fortuna. Stadionverbod. Wat heb je dan uitgevreden? Gevochten. Gevochten? Mensen, MC Epster heeft ooit gevochten. Heel lang geleden zeker. Dat is wel een jaartje of 6 geleden. Maar je houdt zelf wel van voetbal of was het alleen maar voor je vriend? Nou, ik moet zeggen, ik was sowieso voor Fortuna vanavond. Sowieso. Dat is altijd goed. Nee, maar sowieso, ik was voor Fortuna. Ik heb een vriend van mij, MC Scorpio. Die komt ook uit Sittard. Gelegen volgens. Nee, gelegen. Die ken ik toevallig, een bredere kerel. Ja, kale jongen. Maar nee, ik was echt gewoon uitgenodigd omdat de laatste wedstrijd van de competitie was. En ik hoopte op een na-competitie. Helaas hoorde ik net van jou dat ze het niet gehaald. Helaas niet gehaald. Maar Fortuna, ik hoop heel snel terug naar de divisie gaan. Ja, misschien volgend seizoen, als tenminste Dennis Schreurs aan Van Zanen blijven. Ik heb begrepen uit interne bronnen dat Van Zanen waarschijnlijk naar Duitsland gaat. Oei. Waarschijnlijk. Maar hij maakt wel een hele goede start mee bij Fortuna. Ja, dat bedoel ik. Hij doet het goed daar, hij doet het goed. Maar ja, ik was bij Fortuna. Ik had wel business class, maar geen gratis bier. Bij Willem 2 is gratis bier. Dus. Ja, ja, wij zijn nog niet zo ver gevorderd. Better be ready, you better be ready, fucking party DJ, fucking